Op verzoek van het Outbreak Management Team leent HZPC in Metzelawier 2 robots uit voor onderzoek naar het coronavirus. Het Outbreak Management Team heeft alle Nederlandse bedrijven benaderd die mogelijk laboratoriumcapaciteit over zou hebben. En aangezien HZPC Research nu voornamelijk zijn DNA isoleert met de robots, zijn we nu in staat om de apparatuur die over is. We hadden 4 instrumenten, losstaande instrumenten, die juist gebruikt worden door het Outbreak Management Team. Die worden niet zoveel meer gebruikt. En wij als HZPC hier binnen Research hadden wel een beetje een gewetensvraag. Wij kunnen hier eigenlijk in theorie 16.000 patiënten, het DNA van 16.000 patiënten op 1 dag isoleren. Dat is wat wij doen met onze aardappelplantjes. En dan hebben we 4 machines nog staan. Dachten van die 4 zouden we best wel 2 kunnen uitlenen. Kan ons overige activiteit, onderzoeksactiviteit doorgaan. En de grote massa wordt toch met de robot gedaan. En zo is eigenlijk het balletje gaan rollen met het Outbreak Management Team. We hebben gezegd, 2 zouden jullie kunnen lenen. En daar stonden ze wel op te springen. 1 is nu al opgehaald en die is naar Deventer vervoerd. Naar het diergeneeskundig laboratorium. En het andere wordt binnenkort opgehaald en wordt ergens anders ingezet. De 2 robots helpen mij in het onderzoek omdat ze RNA isoleren kunnen. En dat wordt vervolgens wel linkt aan het coronavirus. Bij coronapatiënt wat je wilt weten is of het coronavirus aanwezig is. Dus in wezen doe je hetzelfde als hier. Je pakt een monstertje en je gaat uit het monster het DNA. Bij een virus is het RNA. En dan ga je het RNA isoleren uit dat monster. Dus je trekt alles weg en je hebt alleen het RNA. En dan ga je toetsen of dat specifiek RNA erin zit van corona. Maar je moet wel eerst uit de patiënt, die slijmwangmonster. Daar moeten ze eerst of uit de neus met het wattenstaafje. Van het wattenstaafje heb je celletjes. En die celletjes breek je open en daar haal je het RNA uit. En dan ga je kijken, zit die corona in? Maar om dat te kunnen doen moet je dus het isoleren. En daar heb je machines voor nodig.